staan hier in de fruitruimte, waar zoals je kunt zien de paddenstoeltjes uit verschillende zakken komen. En in verband met het licht heb ik even de schijnwerpers aangezet. En de paddenstoeltjes vergroeien van de knopjes die je daar ziet, naar vervolgens deze fase en daarna die fase in maximaal 7 tot 8 dagen. En zodra je, zoals je hier kunt zien, dat de krul uit de hoed is, dat is het moment om te oogsten. Dus hier zo zijn ze duidelijk nog te klein. En hier zie je zodra de krul uit de hoed is, dus die rand hier vlak is, hier wijst hij nog naar beneden, maar hier is de krul eruit. Hier is ook de krul eruit, is de hoed horizontaal. Dat is het moment om te oogsten. En op het moment dat je oogst, haal je alle zwammetjes van de tros af. Ook die kleintjes daar beneden, want die worden niet meer groter. En oogsten doe je gewoon door de hele tros beet te pakken en een kwartzag naar links of naar rechts te draaien. Eet smakelijk!